promoveren naar de eredivisie en dan meteen een plaatsje in de play-offs voor het landskampioenschap veroveren. Het zou misschien nog wel te veel gevraagd zijn voor Amicitia Bert Segers. Toch is Amicitia Bert Segers nog altijd niet kansloos om zich voor die play-offs te plaatsen, al hebben ze het niet meer helemaal in eigen hand. Vrijdagavond speelden ze een toetswedstrijd tegen het al gedegradeerde Watergras. En dat moeten dus per se 3 punten worden, anders dan is de ploeg kansloos in de strijd voor een plek in de play-offs. En dus was er al meteen vanaf de start de druk op het doel van Watergras. Dat al gedegradeerd was. En dit shot van Peter-Jan Erkes komt terug van de paal. Dat was al bijna de eerste treffer van de dag. Opnieuw het combineren. Zoeken naar de bal bij de tweede paal. Dan komt Ilias Ramdani nog ingeschuift. Maar hij schuift de bal niet achter de keeper van Watergras. Opnieuw dezelfde truc. Lange bal, zoeken naar de tweede paal. Dit keer is Amadolab er bij de openingstreffer. Maar het duurt heel lang voordat er gescoord wordt. En de eerste helft schuift langzaam al voorbij. Het shot. En dat is de redding van de keeper. Het shot was van Amin El Alji. En dan moesten ze natuurlijk opletten dat ze er niet snel uitkomen. Maar dan balverlies. El Alji bal afleggen. Nee, het slordig goed gespeeld. Toch nog weer Amin El Alji in balbezit. Rommelige fase van de wedstrijd. Vert Passaribo. En het shot is een prooi voor de keeper. En zo lukt het Amicitia Bert Segers maar niet om de band te breken. Om de openingstreffer te scoren. 0-0. Staat al heel lang op het scorebord. En dan komt hier verandering in. Want dat is de treffer van Abdella Idlasri. Wie in de eerste helft scoort hij dan eindelijk de openingstreffer. Daar zijn ze blij met. Ze willen natuurlijk winnen van Watergras. Dat pas één keer won en één keer gelijk speelde. De rest alles verloren in de Eredivisie. Dus dit is de ploeg die te hebben moet zijn. Bal uitspelen. Vrij gedaan. Mooie eind 2 nog voor de goal. En daardoor staat Ilias Ramdani voor een leeg doel. Dan staat het 2-0. En dan stelt Amicitia Bert Segers toch nog orde op zaken in de eerste helft. Omdat het dus lang duurde voordat de ploeg tot scoren kwam. Komt er dan nog een derde treffer voor de Zoemer. Nog zo'n 2 minuten op het scorebord. En daar is Ramdani er heel dun bij. Dit keer een hele vrije redding van keeper Boy de Grauw. Dan wordt er langzaam eens naar het scorebord gekeken. Want zo lang is er niet meer te spelen in die eerste helft. Komt er nog 1 kansje aan. En opnieuw de keeper. En dan is de ruststand dus 2-0. En dan zal Amicitia Bert Segers de tweede helft heel nodig hebben. Om nog een paar doelpunten te maken. Maar dan moet er niet dit soort fouten gemaakt gaan worden. Want dan kan de tegenstander zomaar terugkomen in de wedstrijd. En dat gebeurt dan ook. Anouar Shairi heeft de bal in de kruising gedeponeerd. Achter de keeper van Amicitia Bert Segers. Benzema Zaros. 2-1 op het scorebord. En is dan zo de spanning een beetje terug in de wedstrijd. Mooie actie dit van Peter-Jan Erkes. Erkes de man voorbij. En hij wil dan de bal naar Ramdani geven. Hij misschien in dit geval beter zelf kunnen zitten. 2-1 op het scorebord. En je gedaan door Amin El Alji en de goal. Dan is het 3-1. En is de marge dus weer 2. Ontfutselt de bal aan de tegenstander. En dan staat dan vrij voor de keeper. Schiet de bal door de been van de keeper. 3-1 op het scorebord. Komt er weer een goal. Peter-Jan Erkes en een vrije redding van de keeper Boy de Grauw. Dat is veel tegenhield in deze wedstrijd. Opnieuw slordig balverlies. Geen overtreding, dus mogen door. Komt er een doelpunt? Jawel. Dat is de tegentreffer. 3-2. Weer de marge verkleind. Watergras opnieuw de aansluitingstreffer gescoord. En deze wedstrijd is dus nog niet gespeeld. Aanval mislukt en geliekte tegenstoot. Er komt de gelijkmaker. Oh, bal op een paal. En zo blijft het spannend in de Jogerreshal. Nu dan, het shot, oog op een paal. Ook Abdella Idlasri zit het niet meer in deze wedstrijd. Watergras op zoek naar een gelijkmaker. Keeper uit de bal los. Oh, dat was Anouar Shairi die de doelpunt maakte in de eerste helft. Vooral weer heel dumby. En het zijn allemaal waarschuwingen voor Amicitia Bert Segers. Die moeten gaan scoren. En dit shot van Vert Passaribo treft ook geen doel. En zo blijft het dus lang spannend. Natuurlijk wel zoeken naar Shairi.
Hij probeert zich dan langs Elali te wringen, maar dat lukt niet. En dus de tegenstoot. Nu de goal. Vert Passaribo met de uitbraak. Brengt de score. Truc doet 4-2. Weer de marge van 2 doelpunten. Met nog 4 minuten op de klok mocht dit eigenlijk geen probleem meer zijn. Hofken Watergas nog een keer Truc. Ze zijn er dan bij. Kijk maar zie. Oh, de redding. Dat sting Benzemazaros net op die Truc in de goal. En dan in de tegenstoot. De redding. Het golft op en neer in de zaal af en toe. Kans nog kans. Nu weer een kans op de aansluitingstreffer. En dat gaat er ook niet in. 4-2. Spectaculaire momenten in deze wedstrijd. En ook nu heeft Benzemazaros de bal. En komt meteen weer de tegenstoot. Nu uitspelen. En dat gebeurt. 5-2. De beslissing in de wedstrijd. Abdallah Itlasri heeft gescoord. Voor een prima voorzet. Brengt hij de marge op 3. En dan is de overwinning in ieder geval zeker. En als de tijd wegtikt, zien we dat de scheidsrechter voor de laatste keer fluit. 5-2. De zege voor Amicitia Bertsega staat daardoor dus kans hield op een plek in de play-offs. Met nog 1 wedstrijd te spelen hebben ze 2 punten achterstand. Volgende week moeten ze winnen en hopen dat de Angerploegen punten laten liggen.